Hij sjouwde van kroegie naar kroegie, al deden zijn voeten ook zeer. En iedere klant daaraan vroeg hij, wilt u soms een strijdkreet, meneer? De meisjes bij vuurrooie lampjes, tot diep in de nacht voor het raam. Hij heeft ze zien gaan en zien komen, hij kende de meeste bij naam. En daar in die duistere kamer, waar eerst nog de prijs wordt bepaald, heeft hij ze verteld van de liefde, een liefde die niet wordt betaald. Hij sjouwde van kroegie naar kroegie, al deden zijn voeten ook zeer. En iedere klant daaraan vroeg hij, wilt u soms een strijdkreet, meneer? Maar plots is hij niet meer verschenen, want onverwacht kreeg hij bevel dat hij bij zijn baas zich moest melden, waar hij toen verscheen op appel. Daar hoefde hij niet meer te sjouwen, kroeg in en kroeg uit 's avonds laat. Daar heeft hij een lintje gekregen, het mooiste dat boven bestaat.